Tongens die vreed en sneun waar het NK skileriën verrieden. Sneun winnen de finales van de 400 meter en de 3 kilometer aanlossing. Bij de junioren op de 400 meter is Lars Geenstra uit Itsen de favoriet. Hij riet hier voorop. In de finale met Luc ter Haar en Willem Dillen en Gerco van Beek. Twaan heel rondje met een makje wijzen. Lars denkt dat hij al woen had en verjet zijn voet naar voren te drukken. En zo wordt Luc ter Haar nationaal kampioen. Wat een flater van Lars. Ja, dat was niet echt verstandig wat ik op het einde deed. Ik vergat mijn been uit te steken. En dat is normaal mijn geheim wapen, maar ja, vandaag even niet. En over de lengte van die voeten, jongen, die ben ik langer nog. Ja, dat ben best de boten. Maar ja, moet je wel gebruiken, hè, op het eind. Echt dom. Ja, dat kunnen we blijven benadrukken, maar ja, je hebt wel gelijk. Drie ploegenoten van het team Sprog in de finale van de 400 meter. Elma de Vries, Manon Kammerga en Bianca Rozenboom. Jonken Elma en Manon is Mariette Hut, zuske van marathonreetrieder Willem Hut, de tweede Friesin in dit veld. Maar het is Bianca Rozenboom uit Kampen die de leiding had. En het liet er een beetje op dat Manon en Elma dat wel goed vinden. Bianca had nog geen titel helle. Elma pakte de nationale titel al op de 1000 meter en brons op de 300. En dan ook nog zilver op de afvalkoers. Manon Kammerga hield goud op de 300 meter en op de afvalkoers. Dus wordt je teamgenote Bianca Rozenboom eens geen striebrei in de weilaan. Tweede wordt dan Manon Kammerga en het brons is voor Elma de Vries. Bianca was de enige van ons die nog geen gouden plak had. Dus we dachten we kunnen proberen om haar te laten winnen. En ze was bij de start goed weg. En toen heeft zij hem kunnen winnen en toen hebben wij nog voor de zilver en brons gestreden. Voor Manon Kammerga en Elma de Vries is het NK slagen. Doelstelling plaatsen voor het EK wie op de eerste dag al binnen. Ja, we hebben gewoon zo'n overmacht. We moeten natuurlijk niet te comfortabel worden, want de buitenlandse concurrentie zit ook niet stil. Maar ik denk dat we er wel goed voor staan. Nou, ik denk het toch maar Manon, je bent wat tot een keer twee kanonnen bij elkaar. Ja, zeker. En, maar dit is ook toch nog wel een beetje onze thuisbaan. En ja, we voelen ons hier goed. En het is mooi om te zien dat het ook zo uitpakt. Komen nog een paar NK's aan, maar beperkt die alleen nog tot dit of tot meer? Nou ja, volgende week NK weg moeten we even kijken hoe dat loopt. Want het parcours voldoet eigenlijk niet aan de reglementen. Dus we moeten nog even zien hoe we daarmee omgaan. Maar uiteindelijk de week daarna is het NK marathon en daar zal ik zeker ook rijden. En dan weer nog de 400 meter van de senioren. In de finale Chris Pijnariens, Sander de Graaf en Mark Horsten, die het hier op zijn thuisbaan riet. En vanzelfs Michel Mulder, die het nog wel een jaar en VN wint. En verrassend het zilver pakte op het WK afstand op de 400 meter op Redens. Hij is ons staan verplicht om deze 400 meter op zijn naam te schreeuwen. Mark Horsten pakte al goud op de 1000 meter van Michel Mulder en slaagde er nou in om het zilver te bemachtigen. En dat is een prestatie van formaat. De skilleneur en trainer uit Drachten is dwaande mooi een sterk seizoen. Ja, tot nu toe wel. Ik bedoel, internationale races gaan goed. Ik heb trainingskamp gehad in Amerika 3 maanden, ook nog wat wedstrijden meegepakt. En dat ging goed. Voorbereiding, alles voor dit NK hier op mijn thuisbaan. Eigen publiek. Het is extra mooi dat je dan een titel kan winnen. De aanlossingstitel van de vrouwen gaat vanzelfs naar Elma de Vries, Manon Kammerga en Bianca Rozenboom. Zij verdienen je eerste haar titel op het EK. Kijk, het is een leuk afsluiten. Het ziet er heel leuk uit en zo, maar het is ook wel een serieuze afstand die we wel gewoon echt serieus nemen waar we op trainen en waar we op het EK ook gewoon goed op willen zijn. Begon de dag nog wat sleeuw van Lars Geenstra, mooi het sneuwe zilver op de 400 meter. In de aanlossing op de 3 kilometer zorgde hij met zijn teamgenoten Luc ter Haar en Wim Dillen voor dags nog een mooie afsluiting van het NK. Zij pakten het goud met grote oermacht. Het team draagt dan ook de toepasselijke naam van lengteverschil.